hele goede middag op deze woensdag. Het is 26 oktober. Ik ben klaargemaakt. Leuk dat je kijkt naar een nieuwe weekvlog. Ik heb gisteravond gewoon goede tijden gekeken. En daarna Bureau Arnhem. Was wel weer heel interessant deze aflevering. Ik vind het wel een interessante serie. Ik heb nog een stukje van Kees van der Spek gezien. En ik heb even Fortnite gedaan. Toen ben ik de vlog gaan afmaken. Ik moet eventjes naar de kattenbak lopen, want er wordt daar ruzie gemaakt. Zo vervelend, hè? Ze hebben twee bakken, maar ze moeten altijd met z'n tweeën op één bak. Ik weet niet wat dat is. Maar goed, dat heb ik gedaan. Toen heb ik eventjes mijn blogfoto's heb ik ook bewerkt. Ik moet nog even één nieuwe maken, want die vond ik niet mooi genoeg. Dus dat moet ik nog wel eventjes doen. Toen ben ik eigenlijk verder gegaan. Mickey! Met de Netflix-serie. Ik moet zeggen, het valt mij tot nu toe nog wel mee. Ik heb nu twee afleveringen gezien. Er zijn nu twee mensen... Nou ja, één iemand is vermoord en die andere daar... Die is inmiddels denk ik ook vermoord. Maar je ziet het verder niet. Het zijn meer de gruwelijke details die, waar je de kriebels van krijgt. Omdat je echt de moorden ziet. Althans tot nu toe. Maar dat weet ik dus verder ook niet hoe dat verder zal gaan. En daarna heb ik weer Bureau Raampoort gekeken. Dus dat was wel leuk. Ik ga zo even de woonkamer weer lekker doen. Ik heb het een beetje fris. Maar ik dacht, ja weet je, ik kan wel weer een dikke trui aan doen. Maar ja, de temperatuur buiten is niet echt heel koud. Ik moet even een wasje aanzetten en ik zal jullie eventjes laten zien, want ik heb de kruidenpotjes heb ik gevuld en dat heb ik voor jullie gefilmd, dus dat zal ik ook eventjes laten zien. Dus ik ga even muziek aanzetten en dan ga ik aan de gang en ik ga jullie sowieso ook nog even proberen mee te nemen. Dus tijd om eventjes wat te gaan doen. We zitten weer lekker in de zon, maar mijn huis is schoon. Oh, dit is niet heel fijn, hè? Kijken of dit helpt. Ja, is beter. Alles is weer lekker schoongemaakt. Het is wel weer heel erg fijn. Ik heb nu op deze hand wat chips. Maar het maakt op zich nu niet zo heel veel meer uit, want het gaat er morgen dan toch weer af. Ik heb nog lekker even in mijn mus gewerkt. Ik heb weer een pagina af, dus dat is ook altijd wel lekker. Was is weer... ik heb weer was gedraaid. Dat is ook altijd wel weer fijn. Ja, dat blijft toch altijd wel een dingetje. Ik heb toch altijd best wel veel was in mijn eentje. Omdat ik best wel vaak schone kleding aan moet. Misschien denk je ook, wat heb je nu ineens wat anders aan? Klopt. Het andere shirtje, dat rookt niet heel fris meer. Dus ik heb even wat anders aangetrokken. Want ik kan er niet tegen als ik mezelf een beetje begin te ruiken. Dat vind ik echt heel ranzig. Dus dan maar even weer wat anders. Ik ga zo in ieder geval eventjes lekker relaxen. Dan ga ik straks lekker douchen en eten. Vanavond kijk ik Goede Tijden en Het Perfecte Plaatje. Ik wil ook nog even Splatoon doen. En dan ga ik naar Het Perfecte Plaatje even Kees van der Spek afkijken. Ik hoorde net dat de uitspraak tegen Gladys Grace is geweest.
En wat ik zag is dat zij 200 uur taakstraf heeft gekregen en 1 maand voorwaardelijk. Maar ja, ik zal daar morgen, of morgen, vanavond bedoel ik, wel weer wat meer in horen bij Shownieuws. Daar hebben ze het gisteren ook best wel uitgebreid besproken. En ja, iemand kan natuurlijk nog in hoger beroep gaan. Dus ja. Nou, verder moet ik dan nog eventjes 1 nieuwe foto maken. Dat ga ik straks nog even doen. Die moet ik dan nog even bewerken. Dan kan ik mijn blogpost schrijven. Ik moet de vlog even inplannen. En dan moet ik nog even een thumbnail bij maken. Dus dat is verder ook allemaal niet zo heel veel werk. Dan ga ik weer verder met Jeff Dahmer. Ik kan nog steeds niet uitspreken. En vanavond heb ik weer lekker oogappels. Daar heb ik wel weer zin in. En Ajax moet ook nog. Even kijken, hoe laat moet Ajax? Volgens mij al vroeg. Ajax. Even kijken. Ajax moet vanavond. Oh nee, vanavond om 9 uur tegen Liverpool. Nou, dat zal wel niks worden. Vrees ik. Ja, dat klinkt niet zo heel aardig, maar. En ik wil nog eventjes een mijlpaal met jullie delen. Want jongens, ik heb de 700 abonnees behaald. En daar ben ik echt heel erg trots op. Dus daar ben ik heel blij mee. Dus bedankt dat jullie allemaal zo massaal zijn geabonneerd. En ook natuurlijk voor alle trouwe kijkers die al zo lang kijken. Maar toch wel heel erg leuk als 700 abonnees. Dus ik vind dat toch wel een mijlpaal voor mezelf. Goed, ik ga nu relaxen en ik ga jullie dan gewoon morgen weer zien. Een hele goede middag op deze donderdag. Het is 27 oktober. Ik ben klaargemaakt. Ik ga straks boodschappen doen. Ik heb nog niks gehoord van mijn coach, dus ik weet nog niet hoe laat. Vorige week dacht ze zo rond een uurtje of 3, maar het kan altijd natuurlijk uitlopen of iets eerder worden. Dus ik ga het wel eventjes zien. Ik heb gisteravond het perfecte plaatje gekeken. Was weer met een naaktshoot. Dat is nooit zo mijn ding, maar het was op zich dit jaar wel bijzonder, want er hing een boodschap aan. Dus dat vond ik wel mooi gedaan, zeg maar. Ze mochten een attribuut kiezen en daar hoorde dan een model bij en die had een boodschap bij zich wat ze dus uit moesten dragen. Dat was niet bij iedereen goed gelukt. Maar nou ja, goed, ik vond het wel mooi gedaan en ik heb ook al wel een favoriet van wie ik hoop dat er wint. Maar dat moeten we maar zien, want we zijn pas net begonnen. Ik heb even Kees van der Spek afgekeken en nog even Splatoon gedaan. Toen ben ik een blogpost gaan schrijven. Ik moest even 2 nieuwe foto's maken. Dat had ik gedaan. Ik heb de vlog ingepland. Die staat inmiddels ook al online. Daar heb ik een thumbnail bij gemaakt. Toen ben ik mijn Netflix-serie weer gaan kijken. En ik moet echt zeggen, het valt mij zo 100% mee. Ik had echt verwacht dat het veel enger zou zijn. Daarom had ik ook een beetje mijn twijfels. Want ja, ik ben dan toch alleen. En dan zit je op de bank. En als je naar iets heel eng zit te kijken, dat vind ik niet zo heel fantastisch. Maar het valt mij reuze mee. Ik heb nu 3 afleveringen gezien. Ik heb nu serieus 1 moord gezien. En dat had ook net zo goed een moord uit Baantje kunnen zijn. Dus qua engheid valt het mij echt super mee. Daarna heb ik weer oogappels gekeken. Dat was ook weer leuk zoals altijd. Ik zit eigenlijk even te denken. Ik wil eigenlijk eventjes kijken of mijn muurvulling nog goed is. Want ik heb een paar gaatjes in de muur. In de keuken. En dat heb ik toen de tijd verkeerd geboord. En toen had ik geen muurvulling. En toen heb ik gewoon die plank eroverheen gehangen. Ja, en dan vergeet je dat. Maar ja, nu heb ik die plank eroverheen gehangen. Toen dacht ik ineens, oh ja, daar zaten gaatjes. Dus eigenlijk zou het fijn zijn als ik die even op kon vullen. En ik wil eigenlijk ook mijn handdoekenhaakje daar weg hebben. Want die hangt nu op de muur. Maar de handdoek en theedoek maken dus heel veel vlekken op de muur. Ja, en dan wil ik hem daar eigenlijk niet meer hebben hangen. Want dat vind ik dan zo jammer als ik dan straks de boel helemaal netjes heb. Als dat daar dan nog weer hangt. Ik moet alleen even kijken waar ik hem wel zou kunnen neerhangen. Want ja, het is altijd een beetje vogelen. Ik kan zo even laten zien waar ik het eventueel nog in gedacht had. Maar ik ga dus eerst even kijken of die muurvulling nog goed is. Ik ga ook even stofzuigen en de kattenbakken scheppen. Ik neem jullie sowieso mee met boodschappen doen nog eventjes. En mocht ik de muur kunnen opvullen, zal ik dat ook even laten zien. Maar dan moet ik eerst even kijken of de muurvulling dus nog goed is. Maar ik zal zometeen sowieso even de gaatjes laten zien. Oké, ik heb muurvulling gevonden. Ik heb hier dus 4 gaten. Die moeten eigenlijk even gedicht worden. Ik zag hierachter nog een klein gaatje. En de struggle die ik heb, dat is dit. Kijk, hier hebben de handdoeken gehangen. En dat moet hier gewoon weg, want dat is vies. Dus dit gaat er ook af. Ga ik die ook even in een sopje gooien. Ik heb daar nog een heel klein gaatje. Dus ik hoop dat het allemaal even werkt. Dan ga ik dat eventjes proberen te dichten. Want dan is het droog als ik zaterdag weer verder wil met verven. Dus dat ga ik nu even proberen.
gaatjes zijn opgevuld. Vergeet niet, dan zie je dit er nog doorheen. Want daar komt toch die plank er overheen. Maar het is in ieder geval weer dicht. Die daarboven ook. Moet nog even goed drogen. Dit was een minder goed idee. Dan moet ik nog even wat op verzinnen, want dat lukte niet helemaal. Maar het is in ieder geval, nu is dit dicht. Ik heb hier ook nog wat overheen gesmeerd. Dat ga je straks natuurlijk zien als het roze wordt. Maar voor nu ben ik wel tevreden. Nu ga ik wel drinken, want mijn coach die komt er om 3 uur. Dus dan ben ik klaar. Nou, mijn coach is iets later, dus 3:15, want ze moest nog even bellen, appte ze net. Ik had trouwens gisteren ook nog naar Ajax gekeken. Ja, we hadden verloren en dat had ik op zich wel verwacht. Al vond ik niet dat ze heel verkeerd speelde hoor. Ik vond op zich dat ze best wel goed speelde. Het was gewoon meer eigenlijk dat de tegenpartij gewoon sterker was. En ik denk dat de meningen daarover verdelen, dat heel veel mensen zullen zeggen ze speelde heel slecht. Maar ik vond dat niet heel slecht. Ik moet trouwens zo wel even roerstokjes ook eventjes kijken of je die ook kunt kopen bij de Praxis. Want ik kreeg inderdaad een reactie van jullie dat ik niet had geroerd. En ik had wel wat geroerd hoor, dat was buiten de camera om. Maar dat hebben jullie dus niet gezien. Maar het was inderdaad niet helemaal goed, omdat ik niet echt een heel goed roerstokje had. Dus vandaar dat ik even wil kijken of ze die los verkopen. Maar ik ga denk maar even een spelletje doen, want ja, ik moet nu nog even wachten. Maar ik ben in ieder geval blij dat de gaatjes opgevuld zijn. Ik heb ook even flessen verzameld en nou papier. Kan dat ook mooi weg. En dan eventjes kijken of we langs de Praxis kunnen. Ja, ik hoop het gewoon even. Maar ik denk het bijna wel, want het is niet zo heel ver hier vandaan. Dus dat moet wel lukken. Dus ik ga nog even een spelletje doen en dan zie ik jullie strakjes. Een stok met een ding eraan. Dus ik kan nu mooi mooi beter schilderen zaterdag. Dus dat is even top. Ik had hem bij de Praxis gekocht. Ik had nu dan 15% korting op. Ik geloof dat hij nu nog 8,06 was of zo. Ik heb ook een roerstokje gehad. Een dikkere. Ik heb gekocht vuilniszakken. Ik heb er 120 liter gedaan. Mijn vuilnisbak, dat is een beetje lastig wat daar nou precies in past. En ik kocht elke keer 60 liter, maar die zijn gewoon te klein. Want dan passen die er net niet helemaal overheen. Ik dacht, ik ga voor de 120 liter. Misschien zijn die beter. Ik heb straks lekker tartaartjes. Ik heb eventjes de allesreiniger gekocht. Die was 1 euro. En ik heb de limoen meegenomen van Ajax. En ik heb ook de velden met klaprozen. Nou, die dus, de rode, maar die weet gewoon dat die heel lekker is. Spekjes. Was nog een ding. Ik was bij de Lidl en ik had mijn lege flessen meegenomen. Deed die automaat het niet. Gelukkig pakte de Plus ook deze flessen, want dat is natuurlijk nog niet bij elke supermarkt zo. Haricot vert van maandag. Ik heb dit drankje gekocht. Jarritos. Gemaakt in Mexico. Guava. Ik ben wel benieuwd of het lekker is. Het was een... eigenlijk is het gewoon een soort frisdrank, maar dan op natuurlijke basis. Slaapdinkjes. Chocomelk. Kattenvoer, daar baalde ik een beetje van. De pakken die ik altijd koop, die hadden ze niet. Ze moesten er best wel duur aan. Koffiemelkcupjes. Bakboter. Een lekker lettertje voor bij de koffie. 3 zakjes Maggi met rundvleesjuur, was 3 euro. Dus ik heb er 3 meegenomen. Medicatie. Speklapjes kruiden. En speklapjes die waren nu ook in de aanbieding.
We gebruiken tot... Ah, dat ga ik verder. Met swords overigens. Volgende tas. Ik heb hier Omo gekocht. Dat was een hele grote doos voor wit. Dat was, maar ik kan hem bijna niet hoog tillen. Die was nu in de aanbieding. Ik heb normaal altijd vloeibaar, maar die was niet. Ik voel dus niet ook wel goed zijn. Aardappelschijfjes. Ik heb mezelf een keer verwend met apico-patatjes, want die blijven ik toch wel de lekkerste vinden. Even kijken hoor. Kattenvoer. De brokken. En bonen. En dat was het. Ik ga dit zo mooi eventjes opruimen. Dan ga ik straks lekker douchen en eten. Vanavond kijk ik het roer om. En daarna ga ik even wat terugkijken. Ik wil nog even Splatoon doen. Even naar haar komen. Volgens mij is de keuken ook wel zo goed als droog. Ik zal eens even kijken hoe dat erbij staat. Ja, het is wel droog. Bracht wel snel. Nou, dat is top. Ik moet foto's bewerken. Ik heb een hele reeks. Dus daar moet ik even een flinke slag mee slaan. Dan ga ik verder met de Netflix-serie. En vanavond heb ik weer bureau-raamport. Dus dat wordt het. Ik ga jullie in ieder geval morgen weer zien. Want ik ga even opruimen. Mijn nagellak straks even afhalen. Even lekker douchen en zo. En verder toch niet veel meer doen. Dus ik zou bij deze zeggen tot morgen. Een hele goede middag op deze vrijdag. Het is 28 oktober. Ik ben klaargemaakt. Ik heb dat glitterproduct voor mijn lippen geprobeerd. Ik weet niet of jullie het echt zien. Ik heb die in de vorige vlog laten zien, want daar ging ik foto's van maken. Gezondheid. En ik was daar een beetje sceptisch. Ik was een beetje bang dat het heel heftig zou zijn. Dus ik durfde het ook eigenlijk niet gisteren te gebruiken, omdat ik de deur uit moest. Ik denk, als het nou heel heftig is en mensen zien dat. Want ik ben wel iemand, ik wil dat dan wel, zeg maar, gedurende de dag testen. Dus niet dat ik dan het halverwege eraf ga halen. Maar ik moet zeggen, het valt me wel mee. Het is vrij subtiel. Het ziet er wel leuk uit. Ik vind het voor de feestdagen ook zeker wel leuk. Maar ik weet dus niet hoe het de hele dag blijft zitten. Dus dat ga ik nu testen. Nou, ik heb gisteravond het roer omgekeken. Was wel weer leuk. Daarna heb ik nog Splatoon gedaan. Dat ging op zich ook wel weer lekker. Ik moest wat levels doen opnieuw, want ik had wat eitjes nodig. Ja, het is allemaal heel ingewikkeld om uit te leggen. Maar je moet, zeg maar, eitjes verzamelen. Anders kun je niet door in het spel. Omdat je daar dus weer dingen mee kapot moet schieten. En dan had ik weer niet genoeg. En dan moest ik sommige levels even opnieuw doen om eitjes te verzamelen. Op zich ging het wel lekker. Ik heb mijn foto's bewerkt. Ik moet nog eventjes een nieuwe maken. Want die vond ik niet mooi. Het is nog niet helemaal af. Maar goed, daar kan ik dan vanavond nog eventjes mee verder. Want vandaag moet ook het artikel nog online. Nou, toen ben ik de Netflix-serie gaan kijken. Ik had gisteren voor het eerst moment dat ik dacht, gadverdamme. Dat vond ik echt heel ranzig. En dan moet ik echt bij mezelf eventjes mezelf in mijn hoofd printen. Het is nep. Het is niet echt. Maar toch zo echt uit dat ik dacht, eeuw. En daarna had ik weer bureau raamport. Dat was ook wel weer leuk. Ik ga zo eventjes lekker de slaapkamer doen. Even lekker weer mijn bed verschonen. Vind ik altijd wel weer lekker. Want ik ben best wel met mijn nachtmerrie zweet ik heel erg. Zo vind je het op een gegeven moment gewoon heerlijk als je bed weer verschoond wordt. Dat ga ik straks zometeen eventjes lekker doen. Ik heb al een was klaar. Die kan zo de droger in. Die heb ik ingesteld dat die vanochtend al aanging. Dus dat was wel goed, want het was de handdoekenwas. En de handdoekenwas duurt bij mij altijd echt heel lang. Die duurt wel 3 uur. En ik kan ook niet, ja, ik kan dat niet anders instellen. Dus die had ik al aangezet. Die is klaar. Die gaat de droger in. Ik ga even een nieuwe batterij erin doen. Dan ga ik hier even stofzuigen en de bakken scheppen. En dan ga ik de slaapkamer doen. Dan ga ik hier weer meenemen. Dus even een muziekje aan en aan de gang.
Nee, jongens, ik ben klaar. Alles wat mis kon gaan, is ook letterlijk misgegaan. Ik zal beginnen bij de slaapkamer. Ik was die aan het poetsen en in één keer kwam mijn plankje naar beneden. Die boeken die konden er niet meer op, dus ik heb hem nu maar wat lichtere spullen erop gezet. Hij zit weer vast. Dat was al een drama. Nou, toen het volgende probleem. Kijk hier, een heel nat plateautje, want deze heeft gelekt. Dat was ook niet fijn. Toen kreeg ik de nieuwe producten van Catrice binnen. Er zat een gebroken oogschaduwpalette in. Dus die ga ik zo direct mailen, want daar baal ik van. En daar was ik al een beetje bang voor, want dat is volgens mij gewoon in die doos gekieperd. Maar goed, ik ben in ieder geval weer klaar, maar ik ben nou ook wel zat. Ik heb een droge mond. Ik ben er nou ook wel gewoon klaar mee. Ik ga zo in ieder geval even lekker relaxen. Ik ga eventjes dat bedrijf mailen. Ga ik straks douchen en eten. Vanavond weer lekker flikken Rotterdam, de laatste aflevering, daar heb ik al zin in. Zie, ik heb dat oogschaduwpalet even opengemaakt om een foto te maken. Zodat ik bewijs mee kon sturen dat hij echt kapot is. Maar nu zit hier zelfs een beetje oogschaduw. Nog even Andy en Melissa kijken. Ik wil nog even Fortnite doen. Ik moet mijn blogpost schrijven, dat is best wel veel werk. Dus daar wil ik ook tussendoor gewoon eventjes alvast aan werken. En nou, dan ga ik mijn Netflix. Ik moet mijn video nog in elkaar zetten. Dan ga ik mijn Netflix-serie kijken. En dan ga ik Roze Geur Wodka Lijm kijken. Nu ga ik even lekker relaxen. Want ik merk gewoon echt dat het mijn dag niet is. Dat, ja, soms heb je dat. Maar vandaag in ieder geval is dat absoluut waar. Dus ik ga jullie ook gewoon morgen weer zien. En dan heb ik hopelijk een betere dag. En sta ik weer met frisse energie klaar om weer aan de gang te gaan. Maar voor jullie ben ik er gewoon even klaar mee met alles. Dus ik zou bij deze zeggen tot morgen. Een hele goede middag op deze zaterdag. Het is 29 oktober. Ik ben klaargemaakt. Ik heb even dezelfde kleren als gisteren aangetrokken. Omdat ik zometeen weer in mijn verfkleren ga. Want ik ga verder met de keuken. Nog steeds het witte dus. Eerst wil ik het witte af hebben. En dan over een paar weken gaan we beginnen met roze. Ik moet zometeen even wat dingen daar weghalen. En ik ben ook wel benieuwd hoe het nu gaat, zeg maar, met het rollen. Want ik heb nu natuurlijk die lange roller. Dus ik ben ook wel benieuwd hoe dat verder gaat. Ik denk dat het een stuk sneller zal gaan. Ik ben eigenlijk wel blij. Ik heb mijn schaar teruggevonden. Ik was mijn schaar kwijt. Ik heb van de week al dingen uitgeknipt van folders. En die had ik klaargelegd om naar de oude papierbak te brengen. Die heb ik donderdag in die oude papierbak gemikt. En toen had ik dus later die schaar nodig. En ik denk, waar is mijn schaar nou gebleven? Omdat ik eerst heb ik hem boven gelegd. Nou, dan lag hij niet. Toen dacht ik van, ik zal hem toch niet in die oude papierbak hebben gedaan. Nou, gisteren helemaal vergeten naar te kijken. En toen had ik nog weer even in de keuken laag gekeken. Heb ik hem daar neergelegd? Nee, want ik heb hem altijd op een andere plek. Dus ik ben eventjes naar de kliko gelopen en heb even gekeken. En ja hoor, die schaar die lag dus in de kliko. Ik had hem vrij snel gevonden, want ik ging er gewoon eigenlijk een beetje doorheen. En toen zag ik hem liggen en ik dacht, hey, hij ligt er dus toch in. Dus die zal ik ook even in de afwas gooien. Want het idee dat dat daar in die kliko heeft gelegen is natuurlijk niet heel erg fris. Ook al zit er alleen papier in. Gisteravond, Flikker Rotterdam. Toch de laatste aflevering. Ik wist op een gegeven moment niet of we het gingen redden. Want de tijd die liep maar door. En ik denk, nou, we zijn volgens mij nog helemaal niet bij de ontknoping. Nou, uiteindelijk had ik wel gelijk. Het was de laatste aflevering. Ik had er zo vermoeden. Want ik denk, volgens mij zijn we wel weer zo'n 10 weken onderweg. Ik vind het ook wel super jammer. Want ik heb er weer onwijs van genoten. Alleen het einde vind ik altijd een beetje gek. Het heeft altijd een beetje een apart einde. Maar oké, het is weer opgelost. Ik hoop zeker wel weer op een nieuw seizoen. Volgens mij is het nog niet bekendgemaakt of er nog een nieuw seizoen komt. Maar ik hoop het wel. Want ook dit vind ik echt een hele succesvolle serie. Daarna nog even Andy en Melissa gekeken en nog even Fortnite gedaan. Toen ben ik met video begonnen met editen en mijn artikel te schrijven. Daar ben ik echt wel heel lang mee bezig geweest. Dat ging niet zo van een leien dakje. Laptop liep een paar keer vast. Ja, hij wordt een beetje oud. Maar zolang hij het doet, doet hij het. Maar goed, dat was allemaal eventjes wat minder. Maar uiteindelijk allemaal gered. Goh, kom ik nog uit mijn woorden. Toen ben ik Dammer gaan kijken. En daarna Roze Geur Wodka Lijm. Dat was ook niet helemaal relaxed. Want Videoland had een nieuwe app. En dat gaf hij al wel een paar keer aan. Maar toen kon ik de oude nog gebruiken. Want er was nog geen nieuwe beschikbaar. Inmiddels was die nieuwe beschikbaar. Die moest gedownload worden. Toen moest ik opnieuw inloggen. Nou, dat kon uiteindelijk heel makkelijk via het internet. Nou, is allemaal gelukt. Toen kon ik gaan kijken. Dus uiteindelijk heb ik het allemaal wel weer gered. Maar
Ja, zoals ik gisteren al zei, ik had niet helemaal mijn dag. En dat trok toch in de avond ook nog wel een beetje door. Maar goed, nieuwe dag. Mijn schaar is terug, dat is fijn. Ik ga stofzuigen, de bak scheppen, de keuken een beetje verbouwen. En dan gaan we weer verder met schilderen. Dus ik ga jullie weer meenemen. Ik heb ook een kwast voor langs de randjes. Want daar had ik ook wat tips van gekregen van jullie. Die vond ik nog, zo'n kwast. Dus dat is top. Dus ja, ik ga eventjes mijn dingen doen. En dan gaan we weer schilderen. Dit is helemaal wit. Alles is weer helemaal lekker wit. Die vlek die wil niet beter weg als dit. Maar het is al veel beter dan het was. Daar heb ik alles gewit. Ja, die muur natuurlijk niet. Want daar gaat roze komen. Maar ik ben heel blij dat alles weer lekker fris is. Dus ik ben er heel blij mee. Ik ben inmiddels ook weer even lekker omgekleed. Mijn handen zitten nog wel een beetje onder het verf. Het grootste gedeelte is er wel af. Maar er zit hier en daar echt nog wel wat. Ik heb nog niet eens wat gedronken, dus dat ga ik zo ook eerst even doen. Ik heb best wel een droge mond. Ja, het viel toch wel weer een klein beetje tegen. Ik had eigenlijk de bak die ik had was niet groot genoeg. Dus ik kon er met die stok niet heel erg lekker in. Maar goed, ja, het ging wel sneller. Dus ik heb nu gewoon, het witte is nu in ieder geval klaar. Daar ben ik wel blij mee. Ik heb het echt heel erg warm. Ik ben ook best wel een beetje moe nu. Maar ik ben blij dat dat in ieder geval klaar is. En nu neem ik even pauze met verven en dan ga ik binnenkort het roze doen. Want ja, ik ben nu gewoon eventjes na 2 weken ben ik even verf moe. En dan kan ik weer even opladen en dan kan ik beginnen met het roze. Maar het wit is in ieder geval klaar. Alles staat natuurlijk nog niet op zijn plek, want het moet eerst even drogen. Ik moet ook even wat dingen schoonmaken, maar ik ga zo eerst even lekker relaxen. Ik ga straks ook even lekker wat eten bestellen, want ik vier dat ik 700 abonnees heb. En ja, dat vind ik, daar mag ik mezelf best wel voor belonen. En ik vind het nu ook wel lekker makkelijk dat ik even niks meer hoef te maken. Ook omdat de verf nu moet drogen. Als ik dan nu weer zou gaan eten maken, dan ja, trekt het er alweer in voordat het droog is. Dus dat is weer even een goeie. Verder ga ik vanavond het Gouden Uur kijken, want er is verder niks op tv wat ik leuk vind. Dus dat had ik opgenomen zondag. Dus daar ga ik eventjes naar kijken. Wel de Alles Kunnen Vips ga ik kijken. Daarna
Ik wil sowieso nog eventjes ook GTA doen. Ik ga de vlog voor het grootste gedeelte in elkaar zetten. Straks in ieder geval eerst even lekker douchen, want ik voel me heel erg vies, kan ik je vertellen. Nou ja, en ik kijk vanavond gewoon weer de Netflix-serie. En ik ga daarna lekker Roze Gerubbeld Kluim kijken. Dus dat wordt verder ook de avond. Ik ga nu eerst even wat drinken en eventjes een beetje bijkomen. Want zoals ik al zei, ik ben best wel zat. En nou ja, dan straks even lekker eten bestellen. Misschien dat ik jullie dat nog wel eventjes laat zien. Maar dan plak ik dat hier nog achter. Ja, dan plak ik dat er nog achter. Ik ga jullie in ieder geval bij deze dan ook gewoon morgen zien, want ik ga nu verder niks meer doen. Dus ik zou bij deze zeggen tot morgen. Goedemiddag op deze zondag. Het is 30 oktober. En we hebben natuurlijk een uurtje langer gehad, want de wintertijd is ingegaan. Ik vind het ook altijd wel weer gezellig, weer wat vroeger donker en zo. Nou, dat was gisteravond weer een beetje gedoe. Ik wilde natuurlijk eten bestellen, dus ik was op de app van Thuisbezorgd. Want als ik bestel, dan bestel ik via daar. En de betaling lukte maar niet. Hij zei dat er problemen waren met iDeal bij mijn bank, maar die hadden geen storing. Bij Apple Pay gaf hij aan, u hebt te lang gewacht. En ik, nou, kan niet sneller dan dit. Dus, nou, een paar keer geprobeerd en dat ging gewoon echt niet. Dus toen ben ik even gaan kijken of dat restaurant toevallig ook een website had. En die hadden ze. En toen kwam ik erachter dat ik gelukkig via de website kon bestellen. Dus dat heb ik gedaan. En toen zag ik tot mijn grote verbazing dat ik daar ook een milkshake mee kon bestellen. Dus ik had lekker milkshake chocola. Dat vind ik altijd zo lekker. Maar dat kon eigenlijk via de Thuisbezorgd app nooit. Want dat restaurant geeft hem bij Thuisbezorgd app dus niet aan dat je ook milkshake kan bestellen. Dus dat was echt vet raar. Maar gelukkig was het dus gelukt omdat het wel via die website lukte. Dus dat was heel fijn. Ik heb er heerlijk van genoten. Dus top. Ik heb een deel van het Gouden Uur gekeken. Ik had op de laptop had ik de nieuwe show aanstaan van Ruben Nicolai. Was op zich ook wel heel grappig. Geen voetbal dit weekend. Dus nou ja, was op zich allemaal wel prima. Daarna heb ik de Alles Kunnen Vips de finale gekeken. Ja, ik had eigenlijk toch wel geen voorkeur meer. Ik had op een gegeven moment zoiets, ik weet niet eens meer hoe die man heet. Van nou, laat hem maar winnen. Maar die lag er ook al uit. Nou ja, goed. Uiteindelijk, ik kende niemand meer. Dus ook de man die gewonnen heeft schijnt een kok te zijn. Maar ik ken hem niet. Nou, toen ben ik daarna de vlog in elkaar gaan zetten. Dat ging ook wel lekker. Toen ben ik Dammer gaan kijken. En toen wilde ik daarna Roze Gerolijke Lijm kijken. En ik zat daar lekker in. Maar Videoland die heeft dus een nieuwe app. Wat super vreemd is. Want die heb ik sinds vrijdag nu in gebruik. Toen sloot hij al af. Toen ging ik weer kijken. Toen kon ik hem uiteindelijk wel weer opstarten, zeg maar. Maar gisteren sloot hij dus weer af. En toen kon ik ook de aflevering niet meer aan de gang krijgen. Dus ik baalde daar heel erg van. Dus ik heb het idee dat die app echt nog wel wat bugs heeft. En dat ze daar best wel wat aan mogen gaan doen. Dus toen heb ik het Gouden Uur maar verder afgekeken. Dus nu ben ik bij, want het waren twee afleveringen. De eerste keer twee afleveringen. Op zich wel een spannende serie hoor. Maar ik moet er eventjes een beetje aan wennen. Ik heb ook de nieuwe iOS erop gezet. Daar moet ik eventjes aan wennen. Want moet je even kijken hoe groot de tijd is. Ik weet niet of die het lekker scherp stelt. Kijk even hoe groot dat is. Het is iOS 16.1, maar het is allemaal super groot. Dus ik moet er eventjes aan wennen. Maar goed. Ik ga eventjes de groenten afhalen en stofzuigen. Dan moet ik even nog wat dingen van de keuken schoonmaken. De lamp die moet nog even een keer schoongemaakt worden. Die heb ik gisteren al wel staan schuren en zo. Maar schoner dan dit gaat die niet worden. Ook al met dassen ingespoten, maar dan kan die kap er weer op. Want ik merkte toch wel dat het heel erg fel was zonder kap gisteren. Ik ga sowieso foto's maken, dus ik zal straks even de fotospullen laten zien. Maar ik ga nu eerst eventjes mijn dingetjes doen en dan zal ik het straks allemaal wel eventjes nog laten zien. Ik heb nu trouwens die andere kleur legging aan van mijn Action. Ik moet zeggen, die vind ik ook wel tof qua kleur. Zit wel echt, ja, sluit er wel mooi aan. Dus vind ik wel echt heel erg leuk. Is even iets donkerder als die andere.
Zo, ik heb eventjes een aantal producten gepakt voor de foto's. Ik heb hier allereerst een mascara. Dit is de Max Derma Smoky Eye Mineral Mascara van Kruidvat. Daar ben ik benieuwd naar. Dan heb ik een eyeliner. Dit is de 24 Ever Ink Liner Intense Black van Essence. En ik heb een Volumizing Tint & Glow Lip Balm. Dus hier ben ik ook wel benieuwd naar. Hier ga ik nu mooi eventjes foto's van maken. Ik heb alweer aardig wat klusjes gedaan, dus dan is het nu even tijd voor de foto's. Zo, het eten is hier inmiddels weer lekker opgepeuzeld. Ik heb nog pas wel even wat dingetjes gedaan. Sowieso de groenten afgehaald. Ik heb nog even een brief geschreven die ik op de bus moet doen. Die moet ik even doorsturen naar mijn coach. Die kon hem dan printen, maar ik moest nog even daar wat bijvoegen. En dat wou ik niet downloaden, dus dat moet ik vanavond even proberen. Maar ja, ik ben eigenlijk alweer tevreden. De keuken begint weer een beetje op zichzelf te lijken. Alles heb ik wel weer op zijn plek staan, maar nog niet tegen de muur aan. Ik wil het sowieso eventjes gewoon even, dat ik zeker weet dat alles goed droog is, voordat ik ook de spullen er weer aan ga ophangen. Dus ik denk dat dat een klusje wordt voor volgend weekend. Maar goed, foto's maken ging ook wel redelijk snel. Dus ik heb wat dat betreft alles wel weer kunnen doen. Ik ga nu in ieder geval nog even lekker relaxen, want het is ook net een uurtje volgens mij wel donker bijna. Dan ga ik straks lekker douchen en eten. Vanavond speel ik weer weet ik veel en ik wil even mijn nagels doen. Ik ga eventjes 5 live kijken. Ik probeer nog even verder te komen met GTA, maar dat was weer een beetje lastig. Ik moet mijn foto's bewerken voor mijn blog. Dan ga ik dan maar kijken en daarna, ja, ik hoop dat Videoland meewerkt. En dan wil ik eigenlijk heel graag weer Bureau Daan Poort gaan kijken. Dus dat is eventjes de planning. Ik ga jullie in ieder geval morgen weer zien, want ik ga nu verder niks meer doen. Mijn batterij is ook leeg, dus die moet even op de oplader. En ja, ik ga eventjes lekker in de relaxmodus. Dus ik zou bij deze zeggen tot morgen. Een hele goede middag op deze maandag. Het is 31 oktober. Ik ben klaargemaakt en het is vandaag officieel Halloween. Ik heb daar helemaal niks mee, maar voor de mensen, ja, ik denk dat de meeste mensen het al wel gevierd zullen hebben. Ik zal nog even een nagellakje pakken, want ik heb mijn nagels gedaan gisteren. Nou ja, gisteravond heb ik weer meegespeeld met weet ik veel. Ging op zich nu wel lekker. Ik kreeg bijna het idee dat ze de vragen van vorige week gewoon extra moeilijk hadden gedaan, omdat het allemaal quizformaten waren. En nu ging het eigenlijk wel weer soepel, dus dat was wel fijn. Daarna heb ik 5 live gekeken. En ik heb nog even GTA gedaan, maar dat ging weer niet zo lekker. Ik heb mijn nagels dus gelakt. Ze zijn roze en dat is dit nagellakje. Deze van Essence. Dit is de kleur. Ja. 01 Quick Pink. Dus die. Toen heb ik mijn foto's bewerkt. Dat ging allemaal goed. Toen ben ik Dammer gaan kijken en daarna Bureau Raampoort. Ik heb daar nog 1 aflevering van, dan ben ik daar ook weer doorheen. Maar ik heb ook gezien dat Judas er weer aankomt, het tweede seizoen. Daar ben ik ook wel heel benieuwd naar. Ik ga zo meteen eventjes de boel doen. Ik moet eventjes eerst even naar boven wat inscannen. Want de paar papieren die moet ik even naar mijn coach mailen. Dus dat wil ik eerst even doen. Dan ga ik de kattenbakken doen en de gang en de douche. Dan heb ik nog een hele was op te vouwen. Ik moet ook even kijken of er nog een nieuw wasje in moet. Die kans is wel aanwezig. Dus dat ga ik nu allemaal even doen. Dus ik ga jullie gewoon weer meenemen. Ik moet ook even mijn batterij vervangen, want die is leeg. Nou ja, gewoon eventjes weer de standaard klusjes. Dus ik ga eventjes muziek aanzetten en dan ga ik eventjes aan de gang. En dan ja, ga ik jullie gewoon weer meenemen.
klaar. Ik heb ook lampjes aangedaan. Het wordt hier altijd heel snel donker, want ik heb maar één raam. Papieren zijn ingescand. Kattenbakken zijn schoon. De douche is schoon. De was is eindelijk opgevouwen. Nu nog de kast inwerken. Maar dat was ook alweer eventjes een ding wat hard nodig was. Want ja, ik heb best wel veel was. Mijn ene was is trouwens ook al klaar. Ik kan zo de droger aanzetten. Dan ga ik van de week moet ik ook even strijken. Maar ja, dan heb je toch zo wel weer wat wasjes bij elkaar. En dan, ja, het opvouwen gaat op zich wel. Maar dat wegleggen is altijd een beetje een ding omdat ik naar boven moet. Maar goed, het is in ieder geval weer opgevouwen. Ik kan vanavond mijn mailtje de deur uit doen. Dus dat is allemaal wel top. De katten hebben ook net lekker gegeten. En ik had het best wel warm met poetsen, maar nu ben ik moe. Dus ik ga zo even lekker relaxen. Dan ga ik straks douchen en eten. Vanavond kijk ik weer Chateau Meiland. Ik denk nog even iets ga terugkijken. Nog even Fortnite ga doen. Ik wil eigenlijk nog even 2 artikelen schrijven. Want ik wil eigenlijk morgen ook eventjes een artikel online zetten. Dus dat wil ik doen. Dan ga ik dan maar weer kijken. Dat schiet ook al op. Volgens mij ben ik alweer aflevering 7. En daarna de laatste van Bureau Raampoort. Dus dat wordt het ook. Ik moet ook een nieuw boek uitzoeken. Want ik heb mijn boek gisteren uitgelezen. Ik had er even moeite om mee door te komen. Uiteindelijk is het dan toch wel gelukt. Dus dat ging op zich wel prima. Ik ga nu in ieder geval even lekker relaxen. Ik ben weer heel erg aan het niezen door al het stof en zo. En dan ga ik jullie ook gewoon morgen weer zien. Want ik ga nu verder toch niks meer doen. Dus ik zou bij deze zeggen tot morgen. Een hele goede middag op deze dinsdag. Het is 1 november. De zon schijnt precies hier in het huis in. Dus ik heb niet het allerbeste licht. Ik ben klaargemaakt en mijn dag begon alweer vrij stressvol. Ik wil eventjes hierop gaan zitten. Mijn coach die had namelijk een appje gestuurd dat zij deze week niet kon komen. Want zij is positief getest op corona. Nou ja, daar doe je niet zo heel veel aan. Toen dacht ik, shit. En nu moet ik weer wat gaan regelen voor de boodschappen. En dat betekent dan toch dat je je familie moet vragen. En ik weet het, ze doen het. Gewoon hoor, als ik het vraag. Maar ik voel me toch wel eens bezwaard om het dan weer te moeten vragen. Want ja, het is niet dat we echt naast de deur van elkaar wonen. Weet je, als je gewoon dichter bij elkaar woont, is dat gewoon makkelijker. Ja, ik heb toen ook niet de bewuste keuze gemaakt om ver weg te gaan wonen. Maar de omstandigheden waren toen gewoon zo, waardoor dat zo liep. Maar ja, goed. Dan moet je weer hulp gaan vragen. En het is nu uiteindelijk wel geregeld, maar dat is voor mij altijd best wel even een stressmoment. Zo wordt nu morgenavond of donderdagmiddag, dat weet ik nog niet, dat hoor ik nog. Nou, toen had ik nog meer stress gisteravond, want ik kwam de douche in en er zat me toch een beste flinke spin. En ik dacht, oké, en als je mijn vlogs langer volgt, dan weet je dat ik als ze dood ben voor spinnen, dus die moest ik ook weer weghalen. Dan denk ik van, ja, heb ik net die douche helemaal schoongemaakt, zit er weer zo, echt zo spinnen, hè? Nou ja, dat was wat minder. Gisteravond heb ik weer Chateau Meiland gekeken, dat was wel weer leuk. En daarna, volgens mij nog de vuilste jobs van Nederland, dan heb ik nog even Fortnite gedaan. Maar het was allemaal eventjes, ja, gewoon een beetje stress en zo. Toen heb ik daarna mijn blogpost geschreven. Ik wilde eigenlijk nog een blogpost schrijven voor vandaag. Dat is niet gelukt, want mijn laptop liep steeds vast. Dus dat liep allemaal niet zo soepel. Nou ja, toen ben ik daarna Dammer gaan kijken. En de laatste van Bureau Raampoort. En toen ben ik naar bed gegaan en ben ik in een nieuw boek gestart. Dus dat is het. Ik ga even stofzuigen en de bakken scheppen. En dan ga ik een video opnemen. Dus dat is weer klaar. Dan wil ik daarna even wat kleding in de kast gaan opbergen. Want ik moet ook even de kleden wassen. Dus nou, dat is voor nu even de planning. Dus ik ga nu eventjes aan de gang. En dan ga ik straks even kijken waar ik jullie nog in mee kan nemen. Thank you.
Zo, inmiddels weer klaar. Ik heb even de was naar boven gebracht, video opgenomen. Ging niet fantastisch, ik had heel erg last van de zon. En ja, dan is het echt zo'n laag zonnetje. Ik had de gordijnen al dicht gedaan, maar dat ging ook niet echt fantastisch. Nou, ik heb de kleding dus eventjes in de kast gelegd. Heb ik even gaan diamond beten. Maar ik heb nu zo'n inkakker, jongens. Ik ben ineens zo moe. Ik weet niet, het overvalt me nu eventjes. Ik heb ineens gewoon, ja, het is allemaal eventjes minder. De katten hebben bijna hun eten op, dus dat is mooi. Vanavond heb je nog Ajax, dus kijk even dat het twee schermen wordt. Oh, wat erg dit. Want ik wil sowieso natuurlijk wel kijken naar Bureau Arnhem, dus ik zet gewoon Ajax even op het tweede scherm aan. Ik verwacht er toch niet zo heel veel van, omdat ze... Ja, ik denk toch niet dat ze het zullen winnen. Maar goed, moeten we maar eventjes gaan kijken. Ik ga straks in ieder geval, ik ga zo eerst even lekker relaxen. Dan ga ik straks lekker douchen en lekker, daarna lekker op de bank. Ik heb de kleding al even opgehangen, want die ga ik nu niet in de droger doen. Want ja, dat is buitenstroom, die kunnen hier ook wel even drogen. Nou ja, als ik dan... Bureau Arnhem heb gekeken, wil ik nog even een stukje van Kees van der Spek kijken. Dan ga ik daarna eventjes... Wat ga ik dan doen? Mijn vlog verder afmaken. Mijn foto's bewerken. Dan ga ik verder met... Demmer. Ik krijg het woord nog steeds niet goed mijn mond uit. En dan moet ik even iets nieuws uitzoeken op Videoland. Want ik ben dus door Bureau Raamport heen. Dus ik weet niet wat ik ga kijken. Ik heb ook nog, ben ook nog... een serie binnengehaald, die heet Chantal. Het is weer een vervolg op de serie Eigen Kweek. Die heb ik gezien, dus ik moet maar even kijken wat ik ga doen. Ik ga in ieder geval bij deze weekvlog afsluiten. Ik hoop in ieder geval dat je het weer leuk vond om te zien. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren door op het rondje bij mijn gezicht te drukken. Of op mijn kanaal zelf door op de rode button te drukken. Daarnaast staat een belletje en als je die aanklikt krijg je een melding zodra er een nieuwe video online komt. Vond je deze video leuk? Doe zeker even je duimpje omhoog. En ik hoop je eigenlijk gewoon bij je volgende video weer te mogen zien. Doeg!